50 jaar. Ja, mooi plezier. Ja, wie een geweldige tijd had je jongen. En ook het werd dan moet ik het weer. Een geweldig bedrijf, 100 punten, een keer helemaal niks jongen. Ik had alleen maar topbier mooi, maar het bedrijf is zakgroeit, het is verschrikkelijk mooi. Ja. Ik was thuis opbellen, de week 16 denk ik of zo, toen was ik thuis opbellen van, ik bij de weefvoortwerk woon. Nou, ik zou kom wel even te borkie. Nou, toen had ik heen geweest en toen zei de baasje mij van, nou, kies mij die van mij wel door een slag. En ik kom het eerst 3 maanden op proef. Toen zei ik van, nou, proef hoeft niet jongen, maar ik kom zo wel deel. Ik begin wel te werken. Nou, en 6 ging en toen weet later werken leren en zo ben ik in orde werken. Nou, ik heb wel een feestje verwachten, maar dat zou te pakken zo dat ik er net verwacht. Dat was voor mij gewoon een verrassing. Ja, want ik wist van niks. Nou, ik ben wel een pensioen officieel, maar ik ga een beetje aan het werk best om die 50 jaar even vol te brengen. En ik hoef misschien van de winter aan wel, om de winter weer even om produceren of helpen. En dan is het wel. Dus zolang ik pensioen veel, dan geven we een beetje trouw. Ja. Eigenlijk die 50 jaar is net een stap. Dat is altijd trouw. Ja, 50 jaar net een stap. En ik reed iedereen om iedereen die het werk, blauw werkje, zolang het je mooi vindt, blauw werkje. En dan zei ze wat je mij van, ja, we moesten een keer ergens zijn te werken, maar dat kost misschien wel vol meer verdienen. Ja, maar Jilt maakt net altijd gelukkig, hè. Jilt, je kent het zonder, maar wat ik je mooi maken en hoe bedrogen het is, hoe gemakkelijk als je hier bent, daar hoor je gewoon even voort. Nee, echt niet.